vraag om plaats te nemen. Ik hervat de geschorste vergadering. En aan het woord moet komen het lid van de commissie van rapporteurs, lid Wang. Hij staat inmiddels al bij het spreekgestoelte. En ik vraag om het woord te voeren. Lid Wang, gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Onder uw hamer ligt het ontwerpwet nadere wijziging van de rijwet 1971, zoals laatstelijk gewijzigd bij SB 2007 nummer 92. Het behoeft geen betoog dat we te maken hebben met een verouderde rijwet. Op dagbasis zijn wij allemaal deelnemers van het verkeer. Geen tot slechts enkele van ons kunnen zeggen dat ze nooit een verkeersongeluk of een aanrijding hebben gezien of hebben meegemaakt. Sommigen van ons zijn zelf betrokken geweest bij een aanrijding of kennen iemand die een verkeersslachtoffer is. Veel verkeersslachtoffers moeten verminkt door het leven gaan en anderen verliezen een dierbare in het verkeer. Het lijkt bijna een normaal fenomeen wanneer je tegenwoordig betrokken bent bij een aanrijding. Of als iemand komt te overlijden in het verkeer of ten gevolge van een verkeersongeluk. We kunnen ook nauwelijks spreken van de term sancties voor de veroorzakers. We moeten hier vanaf. Dit is niet normaal, meneer de voorzitter, want het is nog steeds erg als je een dierbare verliest bij een verkeersongeval. Een overledene kan je niet terugbrengen van de dood, maar je kan wel voorkomen dat anderen volgen. Daarom zijn we hier vandaag bij elkaar om middels wetgeving zaken aan te pakken. Wanneer we het hebben over het verkeer, dan zijn er verschillende aspecten waarnaar gekeken moet worden. Met de wetswijziging wenst men onder andere de regeling met betrekking tot het gebruik van alcohol in het verkeer aan te scherpen. Daarbij richt men zo beginnende bestuurders. De voorgaande sprekers hebben het ook al aangehaald, meneer de voorzitter. De wet moet zich niet alleen richten op beginnende bestuurders wanneer het komt op gebruik van alcohol in het verkeer. We hebben nog altijd bestuurders die vinden dat ze excellente bestuurders zijn in bezopen toestand. Niet altijd gaat de politie aanwezig zijn om een blaastest van iemand te nemen. Een eigen verantwoordelijkheid komt hierbij kijken. We hebben een tijdje gehad waar er heel veel voorlichtingen werden gegeven van Don't Drink and Drive. Er werden bumperstickers verdeeld om de awareness aan te wakkeren. Helaas merken we niets tot nauwelijks iets van. Meneer de voorzitter, graag wensen we van de regering, in deze de minister van Justitie en Politie, te weten hoeveel personen bezopen achter het bestuur deel hebben genomen in het verkeer de afgelopen jaren. Ook wensen we cijfermatig geïnformeerd te worden hoeveel van de bezopen personen de veroorzakers zijn geweest van verkeersongevallen. We wensen een overzicht van de cijfers met betrekking tot alcoholgebruik in het verkeer vanaf 2015 tot en met heden. Een overzicht van de cijfers met betrekking tot het overschrijden van de maximale toegestane snelheid met dodelijk afloop vanaf 2015 tot heden. In hoeverre kan de aanscherping van de rijwet in het bijzonder bijdragen tot verkeersveiligheid als het gaat om alcoholgebruik in het verkeer. Meneer de voorzitter, we merken dat er in de wet wijzigingen worden aangebracht betreffende hebbende op de grondlaag en invordering bromfietscertificaten. De voorgaande sprekers hebben dat ook aangehaald. We hebben begrepen dat men een bromfietscertificaat wil gaan hanteren, zodat die ingevorderd kan worden wanneer een bestuurder van een bromfiets ernstige verkeersovertredingen heeft begaan. In het verlengde hiervan wil ik ter herinnering brengen dat het KPS in 2018 de bromfietscertificering heeft gelanceerd. Binnen 3 jaar tijd moet alle personen vanaf 16 jaar die een bromfiets besturen of wensen te besturen in het bezit zijn van een bromfietscertificaat, oftewel bromfietsrijbewijs. Dit zou gebeuren door het succesvol afleggen van een schriftelijk examen. Er was een speciale unit, bromfietscertificering, ingericht te Nieuwhaven. Gaarne wensen we van de minister te weten, wat is gebeurd met deze speciale unit? Hoeveel personen beschikken reeds over een bromfietscertificaat? Is het project nog gaande? Hoeveel bromfietsers maken gebruik van de openbare weg en hoe zal men een bromfietscertificaat kunnen krijgen? Meneer de voorzitter, we zien dat de kwestie van persoonsgebonden nummerplaat en nummerbewijs van de bestuurder ook hier aan de orde is. Graag wensen we de nodige informatie te krijgen wat de huidige situatie is en wat het zal gaan geworden.
Is er sprake van digitalisering van het bestand? We zien eens dat aanpassingen betreft regeling van het rijbewijs gericht op de beginnende bestuurder. Wanneer zijn de rijexamen voor het laatst geëvalueerd en is er sprake van een verouderde systeem? Graag vraag ik ook aandacht van de minister voor het ontbreken van de nodige verkeersmeubilair op diverse plekken. Ook zien we dat stoplichten het op belangrijke hoeken het vaak niet doen en het wordt niet tijdig aangepakt. Aan de Dr. Sophie Redmondstraat bijvoorbeeld zien we het plotseling op groen springen terwijl het roodlampje nog steeds brandt. Een ander aspect waar ik zeker aandacht voor vraag zijn de kapotte wegen. Slechte wegen kunnen eveneens bijdragen aan verkeersongelukken. Graag vragen we van wat het beleid is van de regering met betrekking tot goed en begaanbare wegen bieden aan de samenleving. Lappen van de wegen is niet genoeg meer, de voorzitter. We zien wel dat van het Hogerhuisstraat meteen aangepakt is geworden nadat de samenleving hierover geklaagd heeft. Mijn complimenten aan de regering. Meneer de voorzitter, de voorgaande sprekers hebben dat ook aangehaald. In het buitenland wordt er gebruik gemaakt van een puntensysteem. En bij dit systeem wordt er iedere keer wanneer een overtreding is begaan een aantal punten van het rijbewijs afgehaald. Bij het puntenrijbewijssysteem wordt de geldigheid van het rijbewijs voor een bepaalde tijd ingetrokken als het puntensaldo onder een bepaalde norm komt. Graag wensen we van de minister te weten als dit systeem niet zou werken in Suriname en is er reeds gedacht om dit eventueel door te voeren. We hebben allemaal vorige week ook gelezen dat de tarieven voor het keuren en herkeuren van motorrijtuigen met minimaal 300% is verhoogd. Alhoewel veel leden al vragen over hebben gesteld, vind ik het toch wel nodig om in het kader van de behandeling van de rijwet weer aan de regering te vragen om het parlement hierover omstandig te informeren. Zo willen we weten waarom is het met 300% verhoogd en als voornaamste reden wordt aangegeven dat de verkeersveiligheid moet verhogen. Graag wensen we van de regering te weten hoe meer betalen voor een keuring en herkeuring van iemand wagen kan bijdragen tot verkeersveiligheid. En we weten dat personen hun voertuigen gekeurd moeten worden, maar waarom plotseling het besluit nu nemen om de bijdragen te verhogen? Verder wensen we van de regering te weten welke andere maatregelen zullen er nog getroffen worden om de verkeersveiligheid te garanderen. Zijn de wijzigingsvoorstellen voldoende om de verkeersveiligheid te garanderen? En hoe secuur zijn de apparaten van de politie om metingen te doen en hoe vaak worden deze apparaten gekalibreerd? Meneer de voorzitter, als we naar de verschillende foto's kijken die op social media worden verspreid, dan is wel opvallend dat de Mark X voertuigen vaak genoeg betrokken zijn bij veel aanrijdingen. Monteurs hebben hun bezorgdheid hierover bij mij geuit. Aan mij is gezegd dat er een mechanisme is in het voertuig dat niet goed functioneert zoals het moet. Mij is uitgelegd dat wanneer een bestuurder van Mark X een bepaalde snelheid heeft bereikt en op de remmen trapt, dan mist het of pakt hij niet meteen. Ik doe daarom een beroep op de overheid als dit nagetrokken kan worden, als er inderdaad sprake is van iets dat mis is bij deze voertuigen. Indien er inderdaad iets mis is, zou de regering kunnen ingrijpen bij de import van deze voertuigen. En wanneer we het hebben over voertuigen, dan hebben bezorgde burgers ook hun misnoegen geuit over de grote trucks. Graag wensen we van de regering te weten hoe het met deze vrachtwagens zit. Er wordt beweerd dat het om afgekeurde vrachtwagens gaat die uit het buitenland worden gehaald. Mij is enkele beelden opgestuurd waarbij de truck betrokken zijn geworden bij zware aanrijdingen in Suriname. Ook wanneer ze over de weg gaan, maken ze enorm veel lawaai. In het verlengde hiervan wensen we te weten hoe vindt de keuring plaats van deze vrachtwagens en wat zijn de criteria die worden gesteld voor de aanschaf van voertuigen. Is er een mogelijkheid om na te kunnen gaan als er daadwerkelijk sprake is van afgekeurde vrachtwagen? Tot zover mijn bijdrage. Dank u wel. Dank u wel, lid Wang. Even rondkijken als er interrupties zijn. Ja, lid Mangrecht. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik ondersteun de spreker voor zijn helder betoog en een aantal ideeën die hij naar voren heeft gebracht. We moeten nooit stoppen met voorlichting. Awareness en voorlichting is en blijft belangrijk. Ik wil hem ook ondersteunen dat statistieken nodig zijn om beleid te maken en ook wetgeving aan te passen. Dus ik ondersteun de spreker hierin. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan gaan we naar lid Asambina. Voorzitter, bedankt. De spreker heeft het gaat over slechte weken, voorzitter. Wat ons opvalt, voorzitter, is dat fiets- en bronfietspaden, voorzitter,
worden niet meegenomen bij het ontwikkelen van projecten. Maar we zien dat het ministerie ook bezig is met labwerkzaamheden op die wegen, voorzitter. Maar bronfiets en fietspaden worden niet meegenomen. Voorzitter, ik denk dat we in onvoldoende mate beseffen, voorzitter, het belang en de noodzaak om te fietsen. U bent arts, voorzitter. Het stimuleert het bewegen, voorzitter. Maar ook in deze coronatijd, voorzitter, om besmettingen te voorkomen, voorzitter. Het zou beter zijn om te fietsen. Als we kijken naar al die verhogingen die plaatsvinden en ook in het verschiet liggen, voorzitter. Als we zouden hebben, voorzitter, gezonde wegen, voorzitter, goede wegen, voorzitter, zo een aantal ouders hun kinderen, voorzitter, toch, eigenlijk toelaten om te fietsen naar school. En daarvoor in aanmerking komen de plekken, voorzitter. Maar nu als fietser, als tweewielers, ben je in feite, ik zou bijna willen zeggen, een lijk in het verkeer, voorzitter. Als we afgaan op die verkeersslachtoffers en verkeersdoden. Via deze plaats wil ik vragen het aantal verkeersslachtoffers relatief bekeken, voorzitter, per en de tweewielers, voorzitter. Aantal fietser en bronfietsen, voorzitter. Graag een antwoord op deze vraag. Dank u. Dank u wel, lid Sabina. Zeer valide punten. Wij gaan nu naar lid Matsaleh. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, elke dag hebben wij roekeloze weggebruikers over de verschillende wegen. Het zijn autobestuurders als ook bronfietsers die zich vaak genoeg hasten op het wegdek, anderen die stoer willen gedragen in het verkeer of onder invloed zijn van alcohol. Zonder erbij stil te staan dat zij een gevaar vormen in het verkeer. Niet alleen voor zichzelf, maar ook voor de mede-weggebruikers of mede-inzittenden. Het gevolg van deze roekeloze weggebruikers is vaak de vele verkeersongevallen die wij haast elke dag hebben. Soms zelfs zo erg met een dodelijke afloop. Het introduceren van een bronfietscertificaat zal in feite geen als zodanige effect opleveren aan het corrigeren van het rijgedrag van bronfietsers. We moeten mogelijkheden bekijken die ervoor zorg draagt aan het corrigeren van roekeloze rijgedrag van zowel autobestuurders als bronfietsers. Wat misschien ook werkbaar zal zijn, is het opleggen van zwaardere boetes voor het rijden zonder rijbewijs, als ook rijden onder invloed van alcohol. Dit omdat deze twee punten de meest voorkomende oorzaken zijn bij verkeersongevallen. Voorzitter, via u wil ik aan de minister van Justitie vragen wat meer aandacht te geven aan deze twee punten. Dank u. Dank u wel. Dan gaan we naar lid Permesser. Ja, voorzitter, in het verlengde van de spreker, graag aandacht voor de trucks, die laadbakken die enorm verhoogd worden, de asdruk daardoor verder omhoog gaat en in het licht daarvan dient er de controle, maar de politie kan die controle niet goed uitoefenen als ze die wegweegschalen niet hebben. Daarom dat ik aangekaart had dat de politie die tools moet krijgen, voorzitter. Dus daar vraag ik wat de spreker zegt, enorme controle op dat soort zaken, want ze maken die wegen kapot. En dan verder die eenassige trucks, dat het goed aangegeven wordt, de asdruk, etc. Want je staat versteld van hoeveel eenassige trucks uit de oertijd nog hier rondrijden. Een heel gevaarlijke situatie, voorzitter, vooral voor de kwaliteit van de wegen. Dank u. Dank u wel, lid Permesser. Dan gaan we naar lid Ramspoel. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik vind het heel goed van de spreker om de statistieken op te vragen en zijn bezorgdheid over bepaalde voertuigen. Wat ik ook zou willen vragen, er is een maximumsnelheid, vaak is dat 50 km per uur. Maar soms, als je 50 km per uur wilt rijden of rijdt, word je zelfs uitgescholden in het verkeer, omdat men vindt dat je heel erg traag bent en zorgt voor filevorming. Moeten we nu met nieuwe technologie dat gebruikt wordt voor auto's, niet opnieuw kijken naar deze snelheden?
Dat is een van de vragen. En een ander zaak, of een ander ding wat je ziet, bij aanrijdingen met dodelijke afloop, vaak genoeg wordt de veroorzaker heengezonden. De rijbewijs wordt ingevorderd en de veroorzaker wordt heengezonden. Dus ook graag daar wat meer de straffen gaan verhogen, omdat je eigenlijk een moord hebt gepleegd. Dus graag ook daar naar kijken. Dank u wel, lid Ramsukul. Dan hebben we geen interrupties meer en dan gaan we terug naar de spreker, lid Wang. Dank u wel, lid Mangre, voor uw ondersteuning. Geachte lid Asabina, ten aanzien van de fiets- en bromfietspaden, ik ben helemaal met u eens. En ik denk dat de mensen aan de overzijde ook beter moeten weten. Ik heb toevallig een aantal van de projectplannen kunnen lezen over het installeren van fiets- en bromfietspaden binnen het centrum. Met name van het Hoogruisstraat. Maar vanwege gebrek aan financiële middelen kan de regering nog niet ingrijpen. Maar we moeten natuurlijk roeien met de riemen die we hebben. En kijken of we misschien vanwege een andere aspect of een andere invalshoek dat kunnen aanpakken. Geachte lid Stefan en parmisser, dank u voor uw aanmerkingen. Dat geleid ik aan de regering. En ook geachte lid Kishen, bedankt voor uw opmerking.